De schrik is juist jong Grut in Wiekel. Een van de fjouwe slachtoffers blijkt oud-burgemeester van Gastronsleert wie bij Pitlo te wezen. Hij maakt het naar omstandigheden goed en is weer thuis. Ook bij de oordraaie slachtoffers vallen de verwoning sta. Voor de organisatie reden om de Alzheimer's Youth toch door Friesland hier te letten. En omdat er geen levensgevaar meer aanwezig was, hebben we besloten wel de rally door te laten gaan. Omdat vele honderden mensen uit binnen- en buitenland al in Friesland verblijven. En wij ook niet iedereen meer het bericht kunnen geven van dat de rally niet zou doorgaan. Een soort deelnemers binnen van de media liep wel eens nog wel onder de indruk van het ongeluk. Ik vind het heel jammer dat dit gebeurd is, want bij mensen die ben daar die daar van tevoren. Ik vind het heel jammer dat het gebeurd is, ja. Ik hoop dat het hier goed komt. En altijd nog echt slim aanroepen wie en ze hier dit aanlasken, dat heb je wel begrepen? Dat ik absoluut begrijp vooral, ja. Ja, zeker. Wij zijn daar behoorlijk van aangeslagen. Want wij vragen ons af, hoe kan dit nou toch gebeuren terwijl wij in al die jaren steeds meer veiligheidsmaatregelen nemen. Maar kennelijk is en techniek en menselijk falen blijft voorkomen.